We gaan verloren is Thomas ook nog. Ik krijg me nog ready. Ik ga het celebrate. Kijk hier. We gaan verloren is Thomas. Nou, hij heeft wel mij gekeerd. Hij heeft mij gekeerd. Als hij denkt, die bottel is gehouden van, nou die aan, want die Thomas verloren. Hij bottel is op. Het is een nieuwe bottel. Thomas was eerlijk, man. Let's be honest. The Thomas didn't lose. We just didn't win on the evening. Ons allemaal with the ref. That was the ref. Nee, it was the ref. We didn't lose. We just didn't win. Ik zie altijd mensen als een groot verschil. Your team maybe lose, but my team, the Stormers, we never lose. We just didn't win.